Pas top, hè, man. Mooi hoor, is braaf. De kop van de Lucien. Yo, beste mensen van het schoolleven, mijn naam is Dardro. Welkom op mijn YouTube-kanaal. Mensen en hun huisdieren. Ik zie mijn huisdier graag, Calippo. Jullie kennen haar wel, het vogeltje Calippo, mijn papegaai. Ik zie haar super graag. Maar het laatste wat ik zou doen is mijn vogel binnendraaien. Nu, de vrouw waar we gaan kijken, die doet van alles met haar hond. Dat is geweldig om te zien. Dus we gaan eens samen kijken naar hondje Sloeber. Headset op. Sloeber in mijn oren. Oh ja, de vrouw van Sloeber in mijn oren. En daar gaan we. Samen hebben ze al heel wat meegemaakt. In goede en slechte tijden. Enige jaren na, dan heb ik een depressie gehad. En ik pas als Sloeber er niet geweest staat, dat ik me loten opnemen na. Allee, joh. Wat een hond allemaal niet kan doen, hè. Mijn man had toen juist een heel drukke periode. En wie was er dag en nacht bij me? De Sloeber. Sloeber. En ik pas zelfs als Sloeber mijn lippen genezen heeft. Oei? En ik zou Sloeber veel geld niet meer kunnen missen. Hoeveel keer heeft je al Sloeber gezegd in ene zin? 7 jaar lang al is deze liefde onvoorwaardelijk. Allee, dat kan toch echt niet komen aan. Elke keer, ik heb al 20.000 keer bekeken. Allee, nee, dat komt fucking fout over. In ieder geval, ik heb het al meer keer bekeken dan de eerste keer dat ik het nu zou zien. Dus, dat blijft grappig. Ik heb het ook perfect op pauze gezet, hè. We moeten ook kijken. Dat neusgat van die vrouw is bijna even groot als een neus van Sloeber. Het is gewoon meant to be. Het is gewoon een match. Als die samen Tinder zouden hebben, dan zouden we samen matchen. Aardelijk. Ah, mijn zeutje. Dat is lekker. Ik vind het echt vies. Oh, dat is lekker, dat is zo vies. Kom aan. Een hond die rondloopt, die snuffelt om te pipi doen. Die wil altijd pipi doen, zo. Dan snuffelen de eerst. Die knabbelen ook aan van alles. Die eten ook kaka. En zij gaat dan haar koekje zo doorgeven aan Sloeber. 7 jaar lang al is deze liefde onvoorwaardelijk. Ah, mijn zeutje. Dat is lekker, dat is fijn Sloeber kunnen. Waarschijnlijk stinkt die vrouw gewoon uit haar bek naar pedigree. We maken niet dat allemaal boven je slubberken na komt. Nog een beetje? Dat is slakke kind. Maar als je weet wat dat donkje van mij betekent dit op dat moment, dan wel, dat betekent van mij alles. En Sloeber doet er ook iets voor terug. Als Adrien schoonmaakt, helpt Sloeber meteen mee. Als ik begin te kossen, de Sloeber dan springt uit zijn zetelke en dan begint om de dijden te lakken. Altijd moet lakken totdat ik gedaan heb met kossen. Het vernis van de deur gelekt te zien. Allee, joh. En dat is het resultaat. Dat is gewoon heel dat vlak al de vernis eraf gelakt. Allee, joh. Dat is alleen van met zijn tong te lakken. En ook als er gedweild moet worden. Dat maakt Sloeber het extra nat. Zal Sloeber alvast even de vloer nat maken. Het enige dat er is, dat is dat hem na, dat is toch al 2 jaar in huis pist. En veilen. Allee, joh. Sloeber, wat doe je daar? Foei, mag niet. We maken het vastgekost. Mijn makken heeft vast gekust. Door de even zit of door leer de even zit op pister tegen. Niks blaf niet meer pruipelen. Dat was, man, kan ik niet meer naar de grond zetten, want het is van het pruipelen was zo. Even een pisje doen, stel je voor. Je pakt zijn proper ondergoed uit de wasmand. Hé? Dat ging zo raar. Ah, ja, Sloeberken is langs geweest. Alle mooie bosjes en t-shirts. De laatste tijd pist hem in mijn molen en pist hem aan mijn benen. Wel, in mijn molen schuil. In mijn molen? In mijn... Wat zegt hij? De laatste tijd pist hem in mijn molen. In de mond. Ik kan het wel. Wel, in mijn molen schuil gepist. Dat mag toch niet? Ik voel je. Met een zakdoek. Neuzeke snutten. Doe een frangelen om, met me dat we moeten afsnoren. En dat is allemaal rot van de pipi. De plasje slaat eronder. Zeg, maar dat moet dat toch stinken als je daar binnenkomt. Ja, Sloeber, je zou toen nog bezig, want dan mama. Voelen, Sloeber! Ja, Voelen, Sloeber!
het toch wel gezocht? De hele dag met... De slumber is een acrobaat. Vullen slumber. Maar heupen neerslubber en de wachter lopen met heupen en voelen. En als het dan nog koud als ik het heb koos ook. Maar hij heeft toch veel betekend, hè, de slubber? Hij heeft veel betekend, de slubber. Het is toch zo'n lief hondje, hè? Zonder slubber had ze er niet meer geweest. Ik denk, mijn slubber ook niet lang niet meer als hij zo blijft bijten. En ik mag dan nog niks gezellig, dan is hij nog koud, hè? Oei. Als je affronteert er nog rond. Als je nog al er iets van ziet. Maar verder is alles pijs en vree. Jezus. Tot Lucien. De Lucien. De man van Adrien volgt Sloeber niet in het plaatje. Wanneer ik thuis kom van mijn werk bijvoorbeeld, de moment dus dat mevrouw goeiendag zei en haar een kus wil geven, dan springt hij ertussen. Dan zeg ik, kijk, het is of ze, nee, dat mocht niet. Als je dan Jan komt, dat is van mij. Oh, wil me altijd beschermen tegen iedereen. Ik moet nog maar mijn handen steken bijvoorbeeld. Dat ik zeg, ja, ik ga nu een keer vastnemen of iets. Baf, dan zit hij ertussen. Ik denk dat het een jaloers is, maar ja, het is meer of jaloers, denk ik. Sloeber wil zelfs geen seconde alleen zijn. Dus ja, hij is verleefd, Sloeber, ik zie het. Ik zie het. Lucien. Als we in de living zitten, het is meer als verliefd. Mag ik niet boeten? Nou begint aan mijn man lelijk te doen, precies uit de oei. Ik mag niet uit aan de living. Alles niet. Ik moet een keer naar het toilet. Als springt direct op mijn man of begint een kanon te vallen. Om het zijn zij te loeden, want ik mag wel niet boeten. En dat is nou mijn oplossing. Als ik van Slubber niet boeten mag. Vind zo versnoeide wc te gaan, dan duin ik dat zo. Dat was ik vergeten, dat is juist. Ik ga op mijn nummer pissen omdat hij rond anders boos wordt. Allee, dat kan toch niet? Voilà, een nemerke. En een rolletje toiletpapier. Ik ga kakken in de living. Oh, what the fuck, wat een kant ging. Een slubberke goed er al eens tegen pissen. Hopla, samen pipi. Nog eens, ja, nog chance dat toen een uppen voor de kunnen onderleed. Voilà. En het is allemaal niet gemakkelijk. Allee, het is zelfs geen nacht en nacht. Nee, maar moet zijn, Anneke. Ik moet hier dan zo mijn devoer zitten daar bij pisken te doen. Alleen voor dan een kleine ambetantrik. Terwijl dat zo gemakkelijk zal zijn in de badkamer. Mo, ik mag niet boeten. Dat kan toch niet. Zit hem daar liggen, de slubber. De slubber ligt er toch wel echt elegant. Dat is jij, die zit al heel bekrompen. Zo. Met al die problemen, ik weet het echt niet meer. Wat hebben we met de slubber al allemaal gedaan hebben. En hem wegdoen, oh. Ik kan het niet. Doe vijf zin ik hem te garen. Ik pas dat gewoon mijn kare zetten, Lucien. Maar we weten niet meer wat we moeten met doen. En door mij vroegen me help. Om eender wie dat ons kan helpen, alstublieft, voor dat eerbekje liefboord te maken. En dat verslubberke plezant is en voor ons ook. Dat we er niet altijd moeten zitten op koven. Nee. Pas op, hè, jongen. Mooi, is braaf. De kop van de Lucien. Je ziet de kop van de Lucien. Ziet in hoofd. Ziet in hoofd, zie je. Braaf. Mooi, is braaf. Hij is braaf, zie. Hé, maar dat is een monster in de hond. Dat is toch niet oké, okay, hoor. Oh. Ja, maai. Hoe gaat er mee naar de dokter moeten zijn? Mooi, nee. Moet je alles, ja. Moet niet nooit worden? Ah, nee. En hier? Dan is mijn bloed. Zie je diep? Dat moet wel genoot worden. Daar moeten draaikjes in. Dat is Slubber nog nooit niet gedaan. Dus er moet een oplossing voor komen. Want zelfs met dat, wegduin ik hem niet. Zelfs dan doet ze Slubber niet weg. Jongens en meisjes, daar ervan. Bedankt om te kijken naar deze video. Hopelijk vond je het een leuke video. Ik heb ervan genoten om deze video weer op te nemen. Vergeet zeker vast niet te subscriben. Dus te abonneren uiteraard in het Nederlands. Vervolgens een duimpje omhoog te doen op deze video. Als je het een leuke video vond. En ga onderaan even in de reacties een reactie achterlaten. Wat je van de video vond. En dan zeg ik zoals altijd. Flex de biceps. En joejoe. Welkom bij de Dart of M. Schuif maar aan en join de chat.
Welkom bij de dag.